Wat je hier dan ziet zijn grove kolen. Wij verladen ook geen stuifgevoelige kolen. We kiezen alleen maar voor niet stuifgevoelige kolen, omdat dat gewoon veel makkelijker te verwerken is en veel minder overlast voor de omgeving veroorzaakt. We zijn als organisatie vooral proactief bezig om te zorgen dat we geen stof produceren. Maar als we toch stof produceren, dan willen we graag weten waar de bron zit. En door deze opnemers, daar hebben we er 5 van rond de terminal staan, kunnen we precies lokaliseren waar onze bronnen zitten en kunnen we direct maatregelen nemen om te zorgen dat die bronnen niet tot grote stofverspreidingen leiden. Dit is het besproeien van de terminal. Dat doen we 24 uur per dag. Soms met 2, maar soms wel eens gaan we met 5 of 6 van deze wagens rijden. Alle transportwanden zijn overdekt, dus ook daarin zijn we weer volop met milieu bezig. We willen niet dat tijdens het transport van kolen dat er emissies vrijkomen, dat dus alles is overdekt. Nou, we staan hier bij een drijvende kraan. Je ziet aan de linkerkant is een grijper. Daar gaan we ook een milieumaatregel opnemen en dat is waterbesproeiing op de grijper plaatsen, zodat er geen stofverspreiding plaatsvindt, zowel bij het laden als het lossen in een schip. Dat is een hele nieuwe ontwikkeling over de hele wereld, dat bestaat nog nergens. En dat zijn we samen aan het doen met OBA en met NEMAG grijpers. En de pilot die loopt op dit moment.